We hebben het gehad over blij zijn ondanks. Want altijd blij zijn valt niet altijd mee. Want er zijn genoeg omstandigheden waardoor je niet blij kan zijn. Maar blij zijn is een kerncomponent van het Koninkrijk der Hemelen. De Bijbel zegt dat het Koninkrijk van God bestaat uit gerechtigheid, blijdschap en vrede. En we hebben het heel uitgebreid over vrede gehad. En daarom duiken we op dit moment met elkaar in blijdschap. Nehemia die zegt, onze blijdschap in God, dat is onze kracht. Dus als je kracht wil hebben, de blijdschap van God is onze kracht. Hij zegt, zet dan een dag apart. Maak er een heilige dag van. Dat is geen dag waar je niks mag doen en die leuk is. Maak er een heilige dag van. Haal lekker eten in huis. Geef elkaar cadeaus. Want de blijdschap van God is je kracht. Nou, vandaag is zondag. Het is zondag. We zijn vrij. We gaan naar de dienst. De zon schijnt buiten. Daar word je al blij van. Steek de barbecue aan. Nodig vrienden uit. Want het is vandaag een dag om blij te zijn. Want blijdschap is je kracht in God. Ik had een leraar Spaans in de tijd. En die kwam ook echt uit Spanje. En het was niet Sinterklaas. En die zei, ik vind de mensen in Nederland toch niet zo blij en zo vrolijk als bij mij in Spanje. En hij zegt, ik snap het ook wel, nu ik hier een poosje woon. Hij zegt, als jullie 's ochtends de gordijnen opentrekken, is het weer regen. Het is weer grijs. Dus als wij de gordijnen opentrekken, is de lucht altijd blij. Altijd blauw. Je hebt altijd een smile op je mond. En ik weet niet hoe je het vanochtend had. Je trok de gordijnen open. Het zonnetje schijnt. En je denkt van, ja, dat is hem. Weet je wel? En daar word je blij van. Maar goed, je kunt ook wakker worden. En dan 's ochtends met verkeerde benen het bed stappen. En dan is het toch even moeilijk om blij te zijn. Of je kunt 's ochtends wakker worden. En uit bed stappen en in de spiegel kijken. En herinnerd worden aan de domme fouten die je gemaakt hebt. En je begint de dag al met een gezeur in je eigen lijf van, mwah. Of je wordt wakker en je ziet je partner naast je liggen. En je denkt van, oh. Nee, ik heb het niet over het feit dat het kunstgebit eruit is. En de make-up er niet op zit en de haar niet. En dat het nog niet geschoren is. En dat hij nog uit zijn mond stinkt en nog een boer laat. En nee, daar heb ik het allemaal niet over. Ik heb het erover dat je wakker wordt en naast elkaar kijkt. En denkt van, we hebben het niet opgelost gisteravond. Dat we gingen slapen. Wat gaat er van deze dag worden? Weet je, en dan zijn allemaal van die dingen waar je mee te maken hebt. Of dat je denkt van, ja, ik heb gisteren die toets gemist. Of ik ben gezakt voor mijn examen. Of wat het ook zijn mag. Weet je, dat je zit met zorgen over morgen. En heel veel mensen zeggen dan van, weet je, ook als ze in de kerk komen van, ik zit hiermee, wat moet ik doen? Wat moet ik doen? En heel veel mensen zijn op zoek, oh, als er toch hier een profeet zou binnenwandelen. En ik zou een profeet kunnen vragen, wat moet ik doen nu ik de opdracht gemist heb? Wat moet ik doen nu ik met mijn partner in de knoop zit? Wat moet ik doen nu mijn bedrijf niet vruchtbaar is? Wat moet ik doen nu de factuur niet... Wat moet ik doen? Wat moet ik doen nu de kinderen niet komen waar we op gehoopt hebben? Wat moet ik doen nu de partner niet komt waar ik op... Wat moet ik doen? Wat zegt de profeet? Wat zegt dan een profeet? Ik heb er een paar opgezocht. Ik denk wat de profeet tegen je zegt is dit. Dat je moet kiezen. Dat je moet kiezen. En als de eerste profeet vraagt die ik voor je tevoorschijn kan toveren. Dat is Habakuk. En Habakuk die zegt van, nochtans... Ondanks alles wat er aan de hand is, maakt me niet uit. Ik zal opspringen. Ik kies ervan om vrolijk te zijn, om op te staan. Want op het moment dat ik ben hem verheug, maakt hij mijn voeten sterk. En laat hij me treden op mijn berg en loop ik over mijn problemen heen. Ja, dat vind ik een moeilijke. Volgende profeet van stal. Nou, laten we naar Jeremia gaan. Dat is toch echt een zeurtje als je erover nadenkt. Hè? Dus de klaagliederen. En wat zegt de profeet Jeremia dan als het moeilijk is? Jeremia zegt dit, blijdschap heeft een stem. Blijdschap is als de stem van de bruid en van de bruidegom. Dat is een blije dag. Die spreken en die stem die kun je horen. En die zegt dan van, loof de Heere van de hemelse legers, want hij is goed. En zijn goede tierenheid is tot in der eeuwigheid. Dus als je blijdschap een stem wil geven in de morgen en je wordt wakker, dan zeg je, sta je op en dan zeg je, God is goed en deze dag is goed. En Gods goede tierenheid is tot in de eeuwigheid en de hele dag met mij. Het gaat een goede dag worden vandaag. Dan geef je blijdschap, geef je een stem. En dat wat je uitspreekt, dat is waar je kracht aan geeft. En zeg je, ja, het zal allemaal wel waar zijn, maar is er nog een andere profeet? Want dikwijls gaan we net zo lang door tot we een profeet hebben gevonden die zegt wat wij graag willen horen. Heb je nog een andere profeet voor me? Nou, dan gaan we naar Jesaja. En wat zegt Jesaja? Jesaja zegt dit. Zing vrolijk. Niet omdat je blij bent. Maar zing vrolijk, onvruchtbare. Zing vrolijk, nu het niet lukt.
Zing vrolijk nu je bedrijf nog niet de voorspoed heeft die het zou moeten hebben. Zing vrolijk, maak een keuze en begin vrolijk te zingen, want dan gaan dingen anders worden. Amen. Nou ja, Peter, het is leuk, het is allemaal Oude Testament. Heb je hier nog een profeet uit het Nieuwe Testament dan? Misschien heeft die er nog een net iets anders perspectief op. Dat je wel gewoon in de put kunt zitten en je hoofd kunt laten hangen. En gewoon lekker met je emoties kan meegaan. En lekker een potje zelfmedelijden kan hebben. Want dat is toch wel echt lekker. En af en toe voelt het toch gewoon goed. Dat je gewoon lekker je eigen pity party kan houden. En ja, kijk, Paulus is ook een profeet. En die had eens een pak slaag gegeven met een aantal stokken. En ze hadden hem in de diepste gevangenis gegooid, terwijl hij voor God aan het werk was. En Paulus was de profeet die zegt van, verblijd je in de Heer ten alle tijden. En wat doet hij in de gevangenis? Hij trekt zijn mond open, hij port zijn maat aan, en dat kon er niet, hij zat vast. We zeggen met z'n tweeën, beginnen ze te loven, te prijzen, te zingen, God groot te maken, ondanks de omstandigheden. En wat gebeurt er? De kracht vanuit de hemel komt naar beneden. De gevangenis begint te schudden. De boeien gaan open. De deuren gaan open. Zij zijn vrij. Alle gevangenen blij. De stokbewaarder niet blij. Maar even daarna, als het evangelie hoort, is hij ook blij. Zie, blijdschap is een wapen. Dat je bewust voor kiest om je omstandigheden te veranderen en je omstandigheden te lijf te gaan. En je niet te laten overroeren door de omstandigheden. Want dat is het makkelijkste. De omstandigheden zijn genoeg redenen om niet blij te zijn. En dat kan als een deken op je liggen, waardoor je met je hoofd naar beneden loopt en je schouder en het leven zwaar is. En als je er niks aan doet, dan blijft het leven zo. En dan wordt het nooit leuk en dan wordt het nooit gezellig. Maar je moet je wapen inzetten. En dat wapen wat je inzet, is kiezen voor blijdschap. En als je kiest voor blijdschap, dan ga je doorbreken door die zware emoties van jezelf heen. Vanmorgen gaan we het hebben over lachspiegels. Of blij in de spiegels. En een lachspiegel, ik weet niet of jullie het kunnen zien, maar even kijken of deze, nou die is volgens mij gewoon. Welke geeft een heel raar, die, ja deze. Deze geeft het bewust een vertekend beeld van mij. Kunnen jullie het ook zien of niet? Dat is wat een lachspiegel doet. Een lachspiegel geeft bewust een vertekend beeld van de werkelijkheid. En gelukkig hoop ik ook dat je gewoon soms wat ontspannen kunt zijn. En als je een vertekend beeld van de werkelijkheid krijgt, dat je erom kunt lachen. Het trekt elementen bewust buiten proportie. Een van de boeken die heel veel invloed op mijn leven heeft gehad, en ik heb het al een paar keer genoemd, is een boek van C.S. Lewis, Brieven uit de Hel. Ik heb een tijd in mijn leven gehad dat ik de boekhandel liep en ik zag dat boek liggen en dat ik daar maar een spot in de titel vond en ik hem niet eens durfde lezen of durfde te kopen, want zulke boeken hoorde ik niet te hebben in mijn levensstijl. Maar op een gegeven moment gaf een vriend dat boek aan mij. En dat boek is denk ik een deel van wat wij vandaag als doorbrekers zijn. Want het boek, dat opende mij de ogen voor een geestelijke werkelijkheid. Wat het boek namelijk doet, het beschrijft een conversatie tussen oom Schroefstrik, een ervaren demon, oom Schroefstrik, nou het zegt het al, oom Schroefstrik, en zijn liefdallige neefje Galsum. En wat oom Schroefstrik doet, die geeft in die briefwisseling zijn liefdallige neefje allerlei instructies van hoe die mensen kan misleiden. Hoe die ervoor kan zorgen dat mensen niet de werkelijkheid zien over de situatie. Hoe mensen in de verkeerde spiegel kijken. Hoe mensen een vertekend beeld krijgen van iets, waardoor je ze vooral in de tang kunt houden en daarheen kunt leiden waar je ze als vijand heen zou willen leiden. Hoe je ze op het verkeerde been zet. En de nummer 1 truc die ze natuurlijk toepassen is dat je zegt van ja, je moet vooral van zorgen dat ze niet geloven dat wij bestaan. Want als je niet gelooft dat wij bestaan, dan kun je vrij je gang gaan. Leugen nummer 1, wij bestaan niet. En als wij niet bestaan, dan kun je vrij je gang gaan. Maar wij geloven dat ze wel bestaan. Efeze 6, vers 10 tot 12. En ik zat hier verder, mijn broeders, dat geldt ook voor onze dames. Word gesterkt in de Heere, dus krijg kracht in God. En in de sterkte van zijn macht, onze God is krachtig. En dan staat hij bekleed met de hele wapenrusting. Vers 11, daar slaan we even over, zodat je stand kunt houden tegen de duivel. Want hier vers 12. Want wij hebben de strijd. Niet tegen vlees en bloed. Wij hebben de strijd niet tegen andere mensen. Onze strijd is dikwijls niet tegen onze man, of tegen onze vrouw, of tegen onze kinderen, of tegen onze buren, of tegen onze concurrent, of tegen wie er ook op ons pad zit. Wij hebben onze strijd niet tegen vlees en bloed. Maar het is tegen de overheden en de machten, tegen de wereldbeheersers, tegen van de duisternis van dit tijdperk, tegen de geestelijke machten van het kwaad in de hemelse gewesten.
Onze werkelijke strijd is een geestelijke strijd met dingen die we niet zien, maar die wel werkelijkheid zijn. En hoe werkt dat? Weet je, wij hebben denk ik gesloten, ah ja, weet je, het is een toevallige samenloop van omstandigheden. Het is een toevallige samenloop van omstandigheden. Of, weet je, we hebben soms dikwijls niet door, we hebben conflicten met mensen. En dan worden we heel boos op de mensen met wie we conflict hebben. En het is vooral de schuld van de ander en we wijzen met de vingers naar elkaar. Maar wat we, al doet iemand ons iets totaal verkeerds aan, wat we niet doorhebben, is dat de persoon die het ons aandoet, die doet het omdat hij eigenlijk niet begrijpt wat hij ons aandoet. En hij heeft eigenlijk niet door dat hij gebruikt wordt door een andere macht om andere mensen pijn te doen en andere mensen verdriet te doen. Er zit een geestelijke wereld zitten achter. Daarom gebeuren dingen. En als onze geestelijke ogen open doen, de Bijbel zegt, de Satan is gekomen om te roven, te stelen en te verderven. En overal waar je ziet dat geroofd, gesteeld en dingen kapot gaan, of het nu relaties zijn, of bedrijven, of kerken, of huwelijken, of gezinnen, of gezondheid. In alle gevallen, als iets kapot gaat, zit niet God erachter. Zit niet eens direct de mensen erachter die deze dingen veroorzaken, maar zit een macht achter die door deze mensen werkt, die dingen doen. Dus daarom, als we mensen bidden, we wijzen niet de mensen af, we houden van alle mensen, we omarmen alle mensen, maar we zien wel de machten erachter die soms deze mensen gebruiken. Nou, wat voor adviezen geeft oomtje Schroefstrik nu aan zijn neefje Galsum? Hij zegt, een van de eerste dingen die hij zegt is dit. Hij zegt, hou ze vooral bezig met hun verleden. Laat ze vooral kijken, als ik het zo mag zeggen, in de lachspiegel van het verleden. Hou ze bezig met het verleden, met de dingen die daar zijn misgegaan. Zorg dat ze zich schamen voor hun verleden. Zorg dat ze zich ergeren aan het verleden. Zorg dat ze boos blijven op mensen. Zorg dat ze bitter blijven op mensen. Maar zorg vooral dat ze bezig zijn om achterom te kijken en dat ze bezig zijn met het verleden. De dingen die ze toch nooit kunnen veranderen. Maar zorg dat ze daarin blijven en houd ze daar zo lang mogelijk vast. Want als je ze niet meer kunt vasthouden in hun verleden en je dat niet op allerlei manieren kunt uitvergroten en kunt vervormen, dan gaan ze iets anders doen en dan weet je nooit waar ze heen gaan. Maar één ding weet je zeker. Zolang ze hun verleden neuzen, worden ze niet blij, worden ze niet vrolijk en kunnen ze niet met hun toekomst zijn. Dus zorg vooral dat ze druk zijn met het kijken in de achteruitkijkspiegel van het leven. Nou, dan kunnen jullie allemaal vertellen. Als je in de achteruitkijkspiegel kijkt, dan ga je niet op je bestemming komen. Ja, had ik dat maar anders aangepakt. Ja, als ik dat toch anders had gedaan toen ik jong was, of als ik toch een andere opvoeding had gehad, ja, als ik niet hier geboren was, maar als ik daar geboren was, als. En we zijn bezig met het verleden. We zijn bezig met het verleden. En het verleden is heel snel. Mij is geleerd, je moet leren vergeven binnen 3 seconden. Want als iemand je iets aandoet, 3 seconden later, 1 seconde later, is het verleden. En zolang jij ermee bezig blijft, wat je is aangedaan en je niet kunt vergeven, ben je bezig met het verleden. Ben je bezig in het kijken van de achteruitkijkspiegel. Weet je? En misschien heb je dingen gedaan waar je 3 seconden later denkt, had ik het nooit moeten doen. En je blijft ermee bezig, als ik het nog niet gedaan had, als ik het toch anders had gedaan. Weet je, leer lachen om jezelf. Lach er een keer om, vergeef het jezelf, trek je les eruit en ga vooral door naar de toekomst. Weet je, ik weet niet of je dat zelf ook al eens gemerkt hebt. Wij hadden het in ieder geval erg gemerkt. Toen wij jaren terug in een veranderingsproces zaten van anders gaan geloven, anders gaan denken. Naar aanleiding over van het boek begon onze reis. We begonnen dingen te zien. Dan er is een hele andere wereld daarbuiten. We moeten op onderzoek, we moeten gaan. Dat het ons dikwijls overkwam. Dat juist dat als wij naar de kerk gingen. Juist als we 's ochtends onze boeltje aan pakken waren en onze kinderen aan het verzamelen, waar het een hele tool kan zijn, hè, om met een jong gezin met maxicozies en flesjes en luiers en het hele rattenplan, om dat op tijd in de auto te krijgen en dan op tijd in de kerk te komen. Dat is een hele strijd. En voordat je het weet, zit je elkaar, zaten wij elkaar in de haren. Juist in die fase. En dat je denkt van, ja, het heeft in mijn gezin om naar de kerk te gaan. Laten we maar thuis blijven. Of je in de kerk zat, zat je in de auto met. Ja, dan kom je weer de kerk aan, er staat welkom team te zwaaien, allemaal de smile op, allemaal vriendelijk lachen. In de kerk allemaal meedoen, time out, thuiskomen, doorgaan. Nee, hebben jullie nooit gedaan.
Maar is het niet opvallend dat juist op die cruciale momenten, dat dat soort dingen ontstaan? Maar toen één iemand het tegen mij zei, en zegt, let eens op wanneer deze dingen gebeuren. Dat het precies gebeurt op het moment dat je op het punt staat om naar een belangrijk iets te gaan, wat invloed kan hebben op je leven. Toen daar mijn ogen voor open gingen, was het de laatste keer. Dat ik, dit gaat mij niet opnieuw overkomen. Ik laat me niet opnieuw beroven. Ik laat me niet hinderen. Ik ga niet opnieuw in deze schroefstuk stappen. Ik ga niet opnieuw een bekertje gal uitdrinken. Hier ben ik klaar mee. Deze trucken hebben we door. Deze trucken hebben we door. Deal met het verleden, al is het 3 seconden geleden. En vergeef en ga door. Hij zegt, en als je ze dan niet kunt vasthouden in het verleden, begin ze dan wat anders voor te spiegelen. Spiegel ze dan een Fata Morgana voor. Spiegel ze dan droomkastelen voor. Die ze kunnen najagen. Dat ze al hun tijd besteden aan de toekomst. Dat ze druk zijn met hun carrière en met hun bedrijf en met hun baan en met hun hobby's en met hun ambities. Maar zorg er vooral voor dat ze geen tijd hebben voor hun mannen, voor hun vrouwen, voor hun kinderen. Zorg ze vooral geen tijd hebben om de Bijbel te lezen. Zorg vooral dat ze geen tijd hebben om naar de kerk te gaan. Zorg vooral dat ze geen tijd hebben om te bidden. Hou ze druk en laat ze die droomkastelen najagen. En als je geen droomkastelen kunt vinden in hun leven, ongetwijfeld ben je dan wel in staat om wat zorg op ze te leggen. Dus als de droomkastelen en de Fata Morgana niet lukken, kies dan uit de andere portefeuille van zorgen en van rampen die kunnen gebeuren. En pensioendrama's die er kunnen zijn, zodat je ze down krijgt en hopeloos krijgt. Maar zorg dat ze bezig blijven met de toekomst. Vermijd dat ze komen in het hier en het nu, want als ze in het hier en het nu komen en beginnen na te denken over pluk de dag en leef het leven wat God me gegeven heeft en de connectie met God beginnen te maken, zegt hij, dan ben je verloren. Ja, wij zeggen, dan ben je gered. En hun ogen, dan ben je verloren. Zie, en als ze dan toch in de kerk komen, zegt hij, als je het dan niet kunt vermijden, en deze leerling de monk kon het helaas niet vermijden, schroefde ik, zei, jij zal je straf niet ontlopen, maat. Hij zegt, maar als je dan toch niet kunt vermijden dat ze in de kerk zitten, hij zegt, ga dan de lachspiegels gebruiken en zorg dat ze hun aandacht vestigen op de andere mensen die in de kerk zijn. Dat je vergroot dan de aparte gedragingen van de buurvrouw uit die er net voor zit. Of van die kruidenier met die haar uit zijn neus die rechts voor zit. En dat je denkt, wat zijn het toch eigenlijk rare mensen hier in de kerk. Moet ik hier tussen zitten? Ik ben toch heel anders. En vergroot dan alles uit. En laat ze zich vooral ergeren aan bepaalde trekjes van mensen. Zodat je vooral voorkomt dat het één grote gezellige familie wordt. Of dat ze zich daadwerkelijk dat thuis gaan voelen. Want het beste wat je dan nog kunt hebben is dat ze dan wel geloven, maar in ieder geval niet naar de kerk gaan. Omdat ze denken, ja, bij die rare mensen, daar hoor ik niet thuis. Zie, er zijn genoeg lachspiegels waar je in kunt kijken, die een verwrongen beeld geven van wie jij bent, van wie je buurman is. Wat is dan onze enige, echte, betrouwbare spiegel? Wat is dan de spiegel waar wij in kijken? 2 Korinthe 3 vers 18. En wij allen nu, die met een onbedekt gezicht, die moet je even onthouden, een onbedekt gezicht, de heerlijkheid van de Here als in een spiegel aanschouwen. Zie, dus als wij naar Jezus kijken, dan is het alsof wij in de spiegel kijken. En als we in die spiegel kijken, en we kijken naar Jezus, zegt de Bijbel, dan gebeurt er hier iets bovennatuurlijks. Dan worden wij van gedaante veranderd. Dan worden wij veranderd naar hetzelfde beeld. Dus als wij in de spiegel kijken van Jezus, zegt de Bijbel hier, dan worden wij veranderd naar hetzelfde beeld als wat Jezus is. Dat betekent dat zoals Hij is, dat wij zo beginnen te worden. Als we in de spiegel kijken van Jezus, worden wij veranderd. Wij hoeven niks te doen. We hoeven niet ons best te doen. We hoeven niet hard voor te werken. Het enige wat we hoeven te doen, is voor de spiegel staan en naar Jezus kijken. En wat er gebeurt, zegt hier de Bijbel, wij worden veranderd naar hetzelfde beeld van heerlijkheid tot heerlijkheid, zoals dit door de geest van God wordt bewerkt. Jezus is een levensveranderende spiegel. Jezus is een spiegel die je bij hem blij maakt. Jezus is een spiegel van geloof, van waarheid, van liefde, van kracht, van vrijheid, van genade. De Bijbel zegt op een plaats van, zoals Jezus is,
Zo zijn wij in deze wereld. En heel veel mensen hebben dat opgepakt als een wet. Oh, hoe was Jezus in deze wereld? Hoe leefde hij? Dan zijn dat de regels. En nu moeten wij, alles wat Jezus heeft gedaan, moeten wij ook gaan doen. En dan hebben ze een verstart leven, want ze zijn continu bezig met wat zou Jezus doen, wat zou Jezus doen, wat zou Jezus doen. En het is een wet geworden. Maar dat wij zijn in deze wereld zoals Jezus is, dat is geen wet. Dat is genade. Want als wij naar hem kijken, zoals hij is, worden wij veranderd in hetzelfde gedaante als dat hij is. Is dat niet cool als je daarover nadenkt? Wij worden zoals hij is, door alleen maar in zijn spiegel te kijken. Maar als wij kijken in de spiegel van het verleden, als we kijken in de spiegel van de toekomst, als we kijken in de spiegel van de mensen naast ons, wordt alles vertekend en wordt alles vervormd. Maar als we kijken in de spiegel van Jezus, dan worden wij de mensen die God bedoeld heeft dat wij zijn. Er staat hier één voorwaarde in. Als je kijkt naar Jezus zonder bedekking. Als je kijkt naar Jezus zonder bedekking. En laten we zo kijken wat die bedekking is. Maar laten we even kijken, als we naar Jezus kijken, wat gebeurt er dan? Als wij schuld hebben, en we voelen ons schuldig over dingen, we schamen ons over dingen. We voelen ons veroordeeld omdat we dingen gedaan hebben. Dat is verbittering, dat is onvergevingsgezindheid. Je verwijt jezelf, je vindt jezelf niet goed genoeg. Je denkt, andere mensen zijn beter. Ik heb zorgen, ik heb angsten, ik ben onzeker, ik ben hopeloos, ik heb depressie, ik heb twijfel. Weet je wat er gebeurt? Als je naar Jezus gaat kijken, dan verdwijnen angsten, dan verdwijnen zorgen, dan verdwijnen depressie, dan verdwijnt minderwaardigheid, dan verdwijnt schaamte, dan verdwijnt schuld, dan verdwijnt veroordeling. En weet je wat er dan begint te gebeuren? Dan gebeurt het volgende. Dan begint geloof te groeien. Dan begint hoop te groeien. En dan begint liefde te groeien. En als geloof, hoop en liefde begint te groeien, dan beginnen onze ogen te stralen. Dan beginnen lichtjes te geven. Dan komt er een smile op ons gezicht. Dan zijn we blij van binnen. En weet je wat er dan gebeurt? Want de Bijbel zegt, als wij naar Jezus kijken, dan worden we veranderd van heerlijkheid naar heerlijkheid. Dan beginnen we in één keer door te breken. En dan beginnen we door te breken. En dan beginnen we onszelf te zien zoals Jezus is. Dan kijken we niet meer naar Jezus. Ik kan lang niet zijn zoals hem, maar als we kijken zoals Jezus is. Dan zeggen we, hij is rechtvaardig en onschuldig. Ik ben rechtvaardig en onschuldig. Hij is heilig. Ik ben heilig. Hij is vriendelijk. Ik ben vriendelijk. Hij is geduldig. Ik word geduldig. Hij is bewogen. Ik word bewogen. Hij is vriendelijk. Ik word vriendelijk. Hij is vrij. Ik word vrij. Hij vergeeft iedereen. Ik vergeef. Hij accepteert iedereen. Ik accepteer iedereen. Hij blijft staan, want hij is een overwinnaar. Ik blijf staan, want ik ben een overwinnaar. Want zijn overwinning is mijn overwinning. Zijn overwinning is mijn overwinning. En zijn leven is mijn leven. Zijn hoop is mijn hoop. Zijn liefde is mijn kracht. Zie, het is heel eenvoudig. Wij zijn in deze wereld zoals hij is. Niet omdat we zo moeten zijn, maar als we naar hem kijken, worden wij getransformeerd van heerlijkheid naar heerlijkheid. En worden wij gelijk aan hem. Maar wat is nou die bedekking die kan voorkomen dat het heerlijke proces als vanzelf in ons leven plaatsvindt? Waar we in plaats van zweten en zwoegen en proberen en mislukken en nog een keer proberen en weer falen en maar werken aan je karakter en je ziet geen verandering. Dus als je maar hard bezig bent en je ziet geen verandering in je leven, dan zit er misschien iets tussen jou, een bedekking in, het tussen Jezus. Blijkbaar kun je hem dan niet helemaal zien. Blijkbaar is het beeld troebel. Want als je hem kunt zien, dan begint de verandering plaats te vinden. Dus wat is nou die bedekking? Misschien ben je verbaasd als ik dat begin voor te lezen. Maar weet je, wat volgens mij de bedekking is dit. Dat is een andere spiegel. Dat is een spiegel, een glanzende zwarte spiegel. Het is een grafsteen. Waar 10 regels op geschreven staan. Waaraan je moet voldoen. De Bijbel noemt het de wet. De bediening van de dood. Misschien had je alles verwacht. Behalve dat ik zou zeggen. Als de wet tussen jou en Jezus in zit.
De wet is een bediening van de dood. Het is een glanzende zwarte spiegel die dood brengt. Hier, lees maar even met me mee. In 2 Korinthe 3, vers 6 tot 7. Als nu de bediening van de dood met letters in stenen gegrift in heerlijkheid was. Nou, met letters in stenen gegrift. Het gaat hier over de wet die op Sinaï werd gegeven. En dat noemt de Bijbel een bediening van de dood. Waarom noemt de Bijbel het een bediening van de dood? Op het moment dat ik naar de wet kijk, de wet zegt je bent fout, de wet zegt je bent niet goed genoeg, de wet zegt je wordt nooit goed genoeg, de wet zegt je bent niet goed genoeg voor de hemel, de wet zegt je bent niet goed genoeg voor God, de wet zegt van je bent een doodswaardig, de wet zegt er is geen hoop voor jou, de wet zegt er is geen kans voor jou. Kortom, de wet die maakt je depressief. De wet is een bediening van de dood. Die zegt van, weet je wat jij verdient? Dood. Toekomst? Nee, dood. Hoop? Nee, dood. Geloof? Nee, dood. Liefde? Nee, dood. De wet is een bediening van de dood. Dus als je kijkt naar de regels, dan zit hij tussen jou en tussen Jezus in. En lees dan even door. Er staat hier, dus in vers 7, de bediening van de dood, met letterstenen gegrift, die was heerlijkheid. Waarom? Nou, de Israëlieten konden hun ogen niet op het gezicht van Mozes houden, toen Mozes van de berg afkwam, vanwege de heerlijkheid op zijn gezicht, hoewel dit er niet gedaan zou worden. Maar dan hier vers 8. Hoeveel te meer zal de bediening van de geest in heerlijkheid zijn? Weet je, je zou kunnen zeggen van, als nou de bediening van de wet een bediening van dood is, waarom in vredesnaam haalt Jezus dan de wet van de kast, of de wet uit de wet van de staf, en begint Jezus dan nog even een standje hoger aan te draaien? Waarom zegt Jezus dan overspel? Nee, als je een ander aankijkt, heb je overspel gedaan. Weet je wel, moord, als je boos bent op je broer, heb je al moord gepleegd. Waarom maakt Jezus alles nog één stapje hoger? Waarom doet hij dat? Eigenlijk maar voor één reden. Om te laten zien dat er maar één weg is. Om te laten zien dat er maar één hoop is. Om te laten zien dat er maar één toekomst is. Om te laten zien dat er maar één geloof is wat je redt. Om te laten zien dat er maar één is wat de liefde in God van geopenbaard wordt. Dat er maar één weg is, dat er maar één waarheid is. En dat zijn naam Jezus is. Weet je, dat is Gods liefde voor ons. Dat hij ons Jezus heeft gegeven, dat als wij naar hem kijken, in de spiegel, dat wij worden zoals hij is. Vers 15 van 2 Korinthe. Maar kijk, want ja, tot op heden ligt er wanneer Mozes gelezen wordt, dus hier wordt duidelijk verwezen naar het Oude Testament, naar de wet. Ja, tot op heden ligt er wanneer Mozes gelezen wordt een bedekking op hun hart. Als een bedekking op je hart ligt, kun je niet zien, kun je niet voelen, kan de liefde niet uit, kun je de liefde niet ontvangen. Zie, dus als je gericht bent op de wet, kun je de liefde van God niet ontvangen, je kunt de liefde van God niet voelen, je kunt je hart niet openen. Er kan geen connectie ontstaan, want eens wat de wet doet, is je verder verwijderen van God. Maar het laat alleen maar zien dat het onmogelijk is om een connectie met hem te maken. Dus je hebt iets anders nodig, niet iets anders, je hebt iemand anders nodig. En Mozes heeft de wet gegeven, zegt de Bijbel. Maar Jezus is gekomen, niet met de wet, maar met genade, met gunst en met waarheid. En luister hier, hier staat dus ook van, maar wanneer iemand zich tot de Heere bekeert. Wat is bekeren? 180 graden omdraaien. Zolang wij in de spiegel kijken van de 10 regels. Dan kijken we naar onszelf. Hier, ik heb hier hele kleur zien. Ik heb hier, ik zie prachtig, hele korte, dikke beentjes. Kortblij, en ik heb zo'n hoofd. Zolang we in de spiegel van de wet kijken, zien we een totaal vervormd beeld van wie we werkelijk zijn. Sommige mensen zeggen van nee, dat is het werkelijke beeld wat je ziet. Dat ben je echt. Ze willen zo zien dat het niet het werkelijke beeld is. Er is een ander beeld van ons. En God heeft een ander beeld van ons. Maar hier staat, wanneer je tot de Heere bekeert. Wanneer je van deze spiegel wegdraait. Want zolang ik in die spiegel kijk, blijf ik mezelf zien zoals ik mezelf zie. Maar als ik van deze spiegel wegdraai. En ik kijk naar Jezus. Zie, ik bekeer me tot Jezus. Ik draai me 180 graden om. Wat de regels zijn, maakt me niet meer uit. Maar als ik me tot Jezus draai, dan ga ik veranderd worden. Want heel veel mensen zeggen, ja, maar je hebt de wet toch nodig om goed te kunnen leven en te weten wat goed is en wat niet goed is. Ik vertel je dit. Is Jezus goed? Ja. Is Jezus heilig? Ja. Is Jezus rechtvaardig? Ja. Maakt Jezus domme keuzes? Nee. Maken mensen die volgens de wet leven, zijn die heilig? Nee. Zijn die rechtvaardig? Nee. Maken die goede keuzes? Nee.
Heeft de wet je ooit geholpen om een goede keuze te maken? Misschien hooguit schuldig gevoeld, misschien een beetje heen en weer getost. Maar als je naar Jezus kijkt, hij maakt goede keuzes, hij is heilig, hij is rechtvaardig. En de Bijbel zegt dat als ik naar hem kijk, dat ik word zoals hij is. Dus als ik goede keuzes wil maken, moet ik niet naar de regels kijken. Dat is de bedekking, ik moet naar Jezus alleen kijken. En dan ga ik vanzelf goede keuzes maken. En hij zegt, ja, maar hoe kan dat nu? Ik zou zeggen, probeer het eens uit. Probeer het eens uit. Want zolang je blijft redeneren van hoe kan dat nu, kom je er niet uit. Want dat is namelijk God die iets bovennatuurlijks doet. Want je kunt jezelf niet veranderen. Ja, je kunt keuzes maken om je te bekeren. En op het moment dat je je omdraait, bekeer je, laat je dopen. Maar als je je bekeert, komt de kracht van de Heilige Geest erbij. Dus wat is het resultaat? Van degene die zich bekeren, er staat hier, want wij allen nu, die met onbedekt gezicht, zie, wij die dat ertussen uithalen, nu een onbedekt gezicht hebben. De heerlijkheid van de Here als in de spiegel aanschouwen. Wij worden van gedaante veranderd naar hetzelfde beeld. Van heerlijkheid tot heerlijkheid. Zoals dit door de geest van de Here bewerkt wordt. Dus wie doet dat? Niet wij, maar het is Gods geest die begint te werken. De Heilige Geest werkt niet door de wet heen. De Heilige Geest overtuigt niet eens van zonde, wat sommige mensen denken. Maar de Bijbel zegt, de Heilige Geest die wijst ons altijd naar Jezus. Wijst ons altijd naar Jezus. Ja, de Heilige Geest overtuigt van zonde. Weet je van welke zonde? Het staat niet van zonden. Het staat van zonde, van één. Weet je van welke? Van het niet geloven in hem. En misschien ben je vanmorgen en ga je al jaren naar de kerk. En heb je al jaren gekeken in die spiegel van de 10 regels. En al jaren ontdekt dat je er niet aan kunt voldoen. En het enige wat je hoeft te doen deze morgen is de regels los te laten. Je om te draaien en te beginnen te kijken naar Jezus. En te merken dat wat altijd onmogelijk is geweest, dat het mogelijk begint te worden door de kracht van de Heilige Geest. Maar de Heilige Geest wijst je naar Jezus. Dus misschien is het goed om vanmorgen van je ongeloof overtuigd te worden. De zonde van ongeloof. Dat je alleen Jezus nodig hebt. En dat is een moeilijke. Want heel veel mensen zeggen, en Jezus, en de wet. Maar zie, ik kan niet in de lachspiegel kijken en het ene beeld zien. En daarna tegelijkertijd Jezus zien. Want als ik hier kijk, dan word ik veroordeeld en word ik naar beneden gehaald. Maar alleen als ik naar Jezus kijk, word ik veranderd. Dat betekent dat zodra ik me weer omdraai, dat ik weer veranderd word naar deze kant. Je kan niet en. Het is of. De Bijbel zegt, hier over de bediening van de dood, de bediening van Mozes en de bediening van Jezus, wie zich tot de Here bekeert, wie zich alleen op Jezus richt, die wordt veranderd van heerlijkheid tot heerlijkheid. Laat mij een laatste vers met je lezen. 1 Korinthe 13, van vers 12 tot en met 13. Ik weet niet hoe je jezelf ziet. Maar laten we eens kijken hoe God naar je kijkt. En hier staat hoe God naar je kijkt. Er staat hier in 1 Korinthe 13, vers 12 tot en met 13 het volgende. Nu immers, dus vandaag, kijken wij door middel van een spiegel in een raadsel. Ja, niet gedacht dat het woord spiegel zoveel in de Bijbel staat, hè? Nu kijken we door middel van een spiegel in een raadsel. We kijken in een spiegel en die spiegel is Jezus. Maar het is een raadsel voor ons hoe het kan dat als wij alleen in die spiegel kijken, dat wij veranderen. Het is een raadsel voor ons met al onze blik naar zelf of in die spiegel kijken. Hoe kan het nou dat wij rechtvaardig zijn? Hoe kan het nou dat wij goed zijn? Hoe kan het nou dat wij heilig zijn? Het is een raadsel voor ons. Het is een mysterie voor ons. En we kijken in die spiegel en de transformatie vindt plaats. En we begrijpen het een beetje, een klein beetje. En het begint langzaam ons door te dringen, maar het is toch een raadsel. Hoe is het mogelijk? En Paulus zegt, nu immers kijken we door middel van de spiegel in een raadsel. Maar dan, als Jezus terugkomt, dan zullen we hem zien van aangezicht tot aangezicht. Dan kijken we niet meer door de spiegel, maar dan zien we hem live. Nu zien we Jezus in een spiegel. Als in de spiegel. Maar dan zien we hem live, face to face. En we eens kijken wat hier dan staat.
als we dan zien van aangezicht tot aangezicht. Nu, vandaag, nu ken ik ten dele. Nu begrijp ik een klein beetje wat het betekent dat ik een kind van God ben. Ik begrijp een klein beetje hoe God mij ziet. En hoe meer ik begrijp hoe God mij ziet, hoe meer ik aan hem gelijk word. Maar dan zal ik hem kennen zoals ik zelf gekend ben. Wacht even. Dan zal ik hem kennen zoals ik gekend ben. Wij kennen onszelf dikwijls en we zien onszelf in de spiegel en we denken ik ben schuldig en ik ben zondig, ik ben niet goed genoeg en ik ben minderwaardig. Dat is wat we denken. En als we ons bekeren en beginnen naar Jezus te kijken, dan beginnen we langzaam iets te snappen van het raadsel dat we toch heilig zijn en toch rechtvaardig zijn. Dan denk ik, kijkt God echt anders naar mij? Ziet God mij echt heilig? Zie God mij echt rechtvaardig? Zie God mij echt goed? En de Bijbel zegt, het blijft nog een raadsel, maar op de dag dat we hem van aangezicht tot aangezicht zien, dan pas zullen we begrijpen hoe God altijd naar ons gekeken heeft. Hoe hij altijd ons gekend heeft. Hoe hij ons altijd heeft gezien als zijn zoon en als zijn dochter en als heilig en als rechtvaardig. Hoe hij altijd ons gezien heeft als eeuwigheidsschepper om door alle eeuwigheid met hem te zijn. Dat hij ons nooit verstoten heeft. Dat hij altijd van ons gehouden heeft. Dat hij nooit gewild dat we verloren zouden gaan. Dat we de meest kostbare mensen zijn op aarde. Dan zullen we zien. Dus wat dan voor nu? Wat dan voor nu? Voor nu, geloof. Zie voor nu, niet de spiegel van het verleden. Niet de spiegel van de toekomst. Niet de spiegel van de wet. Maar wat we houden over voor nu. Voor nu houden we over dat we geloof hebben. En dat we in het spiegel kijken en door geloof naar Jezus kijken. En de wetenschap dat het enige is wat ons verandert. En terwijl we dat geloof vasthouden. Groeit hoop binnen in ons. Groeit hoop binnen in ons. En dan zegt de Bijbel, en wat altijd zal blijven van deze drie. Want we zullen iets begrijpen van Gods liefde voor ons. En wat altijd zal blijven tot in de eeuwigheid. Want als we van aangezicht tot aangezicht zien, hebben we geen geloof meer nodig. Als we van aangezicht tot aangezicht zien, hebben we geen hoop meer nodig. Maar als we van aangezicht tot aangezicht zien, zijn liefde. Zoals hij ons altijd al gekend heeft, maar we zelf nooit begrepen dat we zo goed waren, dat we zo heilig waren, dat we zo speciaal waren, zo apart gezet waren. Die liefde die hij voor ons heeft, van eeuwigheid tot eeuwigheid, die altijd zal blijven. De liefde, die is voor eeuwig. Die is voor eeuwig. Die is voor eeuwig. Zo ziet God je. Heilig, rechtvaardig, geliefd, volmaakt. En nu is het misschien nog een mysterie voor je. Maar dan komt de dag. Dan zul je jezelf kennen zoals hij je altijd gekend heeft. Geloof is geweldig, hoop is geweldig, maar de liefde die is voor eeuwig. Laat op alle locaties onze ogen dicht doen. Vader, we danken u deze morgen. Vader, dat u ons altijd al gekend hebt. U hebt ons gekend voordat we geboren waren. Vader, u had ons lief voordat we hier op deze aarde waren. Vader, u hield van ons voordat we geboren waren. Vader, u kende al onze fouten en onze gebreken voordat we überhaupt voor het eerst het licht zagen. Maar uw liefde voor ons, die is onvoorwaardelijk. Want u kent ons al. Van eeuwigheid tot eeuwigheid. En u houdt van ons. En we zijn heilig en rechtvaardig en volmaakt in uw ogen. Vader, we danken u voor die kostbare gift van Jezus Christus. Want alleen hij is de weg. Alleen hij is de waarheid. En alleen hij is het leven. Hij is de weg naar uw hart. Hij is de spiegel die ons echt laat lachen. Hij is de spiegel die ons vrede geeft. Hij is de spiegel die ons hoop geeft. Hij is de spiegel waarin we altijd weer kunnen zien dat u onvoorwaardelijk van ons houdt.
Vader, dank u wel voor die kostbare gave van Jezus Christus. Weet je, misschien is het voor jou voor het eerst. Misschien heb je het al meegedaan, maar laten we met z'n allen, op alle locaties, van de voorste rij tot de achterste rij, en van links tot rechts, laten we een gebed bidden waarin we beleiden dat we ons tot Jezus alleen keren. Dat we ons afkeren van ons verleden. Dat we ons afkeren van onze toekomst. Dat we staan in het heden. Dat we ons afkeren van de wet. En dat we ons richten op Jezus alleen. Vader, dank u wel voor Jezus. Want zoals Hij is, zo zullen wij zijn in deze wereld. Vandaag, Vader, keer ik me af van mijn verleden. Ik keer me af van mijn toekomst. En ik sta in het heden. En ik keer mijn rug naar de regels. En ik kijk alleen naar Jezus. En ik dank u, Vader, dat door Jezus ik verander. Van heerlijkheid naar heerlijkheid. Van schuldig naar onschuldig. Van schaamte naar vrijheid. Van depressiviteit naar vrolijkheid. Van zwakte naar kracht. Van hopeloosheid naar hoop. Van geen toekomst naar toekomst. Van hoop naar hoop. Maar uw liefde, die zal voor altijd bij me zijn. Amen. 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 Amen.